De bouwschuur. Ik hou van ik, het is echt kik, en de rest mag lekker stikken. Ik hou van ik, er staat te flikken, en de rest mag mijn kont likken. Ik hou van zus. Welkom bij alweer de tweede aflevering van De Bouwschuur. Het is op dit moment zaterdagochtend, heel vroeg in Moesland, oftewel Schaik. En daar wordt nu alweer heel hard gewerkt aan de nieuwe praalwagen voor de optocht op maandag hier in Schaik door bouwclub Vuurmekaar. Vorig jaar waren ze eerste geworden. Dus kijken of dat dit jaar misschien ook gaat lukken. Heren, nou vertel ik net tegen de kijkers thuis dat hier 's morgens vroeg op zaterdag keihard gewerkt gaat worden. Tref ik alleen jullie twee aan. Waar is de rest? Ja, die denk ik dat ze nog zware dag hebben gehad gisteren. Dat ze het nog niet aankunnen. Hoop dat ze vanmiddag wel komen, maar... Maar is het zo vrijblijvend hier altijd? Jazeker, je moet zelf weten of je komt of niet. En als ze niet komen, dan worden ze wel eens een keer boos aangekeken. Maar ja, daar geeft niemand niks meer om. Dus... Nou goed, dan heb ik dus alleen Rick en Bart hier. We gingen even terugblikken op vorig jaar. Jullie hebben daar filmmateriaal van. Wie heeft dat gemaakt? Mijn schoonvader, die is altijd fanatiek filmer. Die komt altijd meestal een keertje onder het bouwen. En sowieso op de optochtdag zelf komt hij alles filmen. Dus vanaf dat we hier uit de schuur vertrekken, alles naar het dorp toe brengen en daarna op gaan bouwen. Nou, laten we daar even naar gaan kijken. Je Franse brie. Ik wil ook wel eens wat anders dan altijd dat chique spul. Ik wil gewoon een vette bek en niet die flauwe gul. Deze prijs was in de pocket, hè? Dat was wel overduidelijk afgelopen jaar, ja. Je hebt even de papieren erbij gepakt hoe jullie dan te werk gaan. Ja, inderdaad. Dus... Nou ja, we hebben altijd een aantal papieren. Er zijn allemaal voorbeelden. En dit is het eerste jaar dat we ook een tekening hebben gemaakt van de wagen vorig jaar. Dat is eigenlijk niet gebruikelijk bij ons. Bij andere verenigingen wel altijd. Dan kun je altijd wel op een tekening zien hoe de wagen moet worden. Alleen bij ons is het altijd tot op het einde afwachten wat we krijgen. En vaak binnen onze club weet ook maar 3 à 4 mensen wat we uiteindelijk echt gaan maken. Dan hebben we een aantal papieren. Dus dan hebben we gewoon kleurplaten. Van alles waar wij onze inspiratie uit halen. En die maken wij gewoon na. Of tenminste na. Wij geven onze eigen draai eraan. En dan bouwen wij zo een hele wagen op. Aan de hand van al deze voorbeelden. In tegenstelling tot afgelopen jaar hebben jullie dit jaar maar 2 A4'tjes. Die liggen daar. Wil je ze even pakken? Ja, het is maar aan mij. Goed, zo wordt er dus gebouwd bij jullie club. Ja, dit. Dus dit is onze tekening. Dus even een grove schets. En hier hebben we een aantal steekwoorden. En daar moeten we het mee gaan doen dit jaar. En Rick, mag ik wachten voor? Want ja. Jullie gaan dan samen zitten en dan komt dit eruit. Ja, daar zijn... 2 wagens in 1. Ja, we willen eigenlijk 2 wagens laten zien. De 1 wagen die in 2 verschillende thema's kan uitbeelden. 2 kanten, poppen en kasteel. Ja, we willen gewoon de poppen allemaal kunnen draaien. Dat ze allemaal 2 gezichten hebben. En achterop ook een kasteel. Een sprookjeskasteel kan een spookkasteel worden. En dat zijn eigenlijk uitgangspunten. En daar moeten we iets van maken. En moeten jullie je aan een motto houden of niet? We hebben wel zelf een thema gekozen. We zijn niet gebonden aan een thema. Dat mogen we als club zelf bepalen. Mm-hmm. En we hebben deel voor dit thema gekozen. Maar wat is dat dan? Niets is wat het lijkt? Niets is wat het lijkt, ja. We willen eigenlijk inderdaad iets neerzetten dat mensen zien niet. En dan is het in één keer iets heel anders. En ja, waar we daar precies mee willen gaan uitbeelden, dat weten we zelf ook nog niet helemaal. Daar moet nog een mooi verhaaltje van gemaakt worden. Nou goed, wilt u ook thuis weten wat dat verhaaltje dan gaat worden? Ik hoop ze straks iets meer aan de tand te kunnen voelen. We gaan er heel eventjes tussenuit. We gaan even naar Door de Bril van. En we zijn zo terug bij deze twee heren van Vuurmekaar. Kik, en de rest mag lekker stikken. Ik hou van ik.
En we zijn weer terug in Schaik, oftewel Moesland, tijdens de carnaval bij Veur Mekaar. En nou was het toen straks niet helemaal duidelijk wat er nou met deze wagen gaat gebeuren tijdens de carnaval. Ik hoop de heren wat, wat verlichting te brengen en het eventjes van A tot Z met u thuis ook door te nemen. En we hebben hier onderaan het papiertje een hele grote streep staan. En dan beginnen we vooraan met twee paarden en twee boze... Boze paarden. Boze paarden, goed. Hoe gaat het... Bart, in jouw hoofd was je plan? Wij krijgen een aantal altijd hoofdpunten. En vooraan komt een beweging, een draaikrans met daar naar voren twee paarden. Die zie je hier ook achter ons. Dus zoals we voor de reclame al zeiden, gaan we werken met twee kanten. Dus deze paarden kunnen allemaal de koppen draaien. En die draaien dan weg in het lichaam. Dan krijgen wij een soort van inderdaad boze paarden en normale vrolijke paarden. Rick, we waren na de paarden. Wat komt hier dan? Hier moet een koets komen. Een koets die kan veranderen in een meloen of een pompoen is het idee eigenlijk. Die kan omdraaien. En bij de... Assepoester? Ja. Dat... Ooit wel eens die film gezien? Ik moet eerlijk zeggen van niet. Nee. Dus jij kwam met dat idee? Nee, hij heeft hem wel gezien, maar dat durft hij nou niet te zeggen. Goed, de koets en de pompoen, dan gaan we verder. Dan staat er op mijn lijstje bokkenrijder en... Ja, volgens mij hebben we dat al geschrapt. Dat was eerst het idee dat er iets achter de koets kwam. Maar dat hebben we eigenlijk al geschrapt. Daar willen we nog iets anders voor verzinnen. Eigenlijk het middenstuk van de wagen is voor ons dan niet helemaal duidelijk zelf eigenlijk wat we gaan maken. Dus dat... Vrolijke vee vind ik dat hij er wel bij hoort. Die kans is ook groot dat hij er wel op komt hoor. Maar en een heks. Ja, daar gaan we waarschijnlijk ook wel iets mee doen. Maar we weten eigenlijk niet meer wat voor beweging of op wat voor manier dat we die op de wagen gaan plaatsen. Wat weten we wel? Achterop komt een groot kasteel, dat is wel zeker. En achterop het kasteel komt dit eigenlijk te staan. Een paard, een eenhoorn. En aan de andere kant is een draak. En die komen eigenlijk bovenop het kasteel, dus daar hebben we al, dus daar komt er zeker op. Ik baar me een beetje zorgen. Ik ben er bij een aantal bouwclubs geweest en die hebben allemaal een tekening. Dat is allemaal al duidelijk. Het zit vooral bij jullie in het hoofd. Maar we zouden hier komen filmen. Jullie zijn er alleen met z'n tweeën. Het is nog niet... Komt dat wel goed? Ik hoop het. Het is altijd druk tot op het einde, maar dat is elk jaar. Het wat minder en iedereen maakt zich zorgen. We denken vaak aan morgen. Hoe moet het nu verder? Maar straks gaat het beter. Dat zal niet lang meer duren. Voor jou en voor de buren, dan gaat het vooruit. Goed, het is nu een uurtje of 11:30. Er is één iemand bijgekomen om Rick en Bart te helpen. Dus het komt goed toch voor het vandaag? Het komt altijd goed, het komt zeker goed. Ja. Wat langzaam op gang, maar we gaan er heel eventjes uit voor de reclame. We zijn zo dadelijk terug met een andere bouwclub, de... Schaaflopers. Die zitten hier 10 minuutjes vandaan in Herpen. Ken je ze of niet? Ik ken ze verder niet, nee. De naam zegt me iets, maar verder... Nee. We zullen zo dadelijk zien na de reclame wat zij voor prachtige wagen aan het maken zijn. En dan gaan de heren hier nog even lekker doorwerken. Ik hou van ik, het is er kik. Mag lekker stikken.